ben hier aan Nijmegen bezig dat ik nog nooit tegengekomen. De voet hier, die stond niet op de goede plekken. Hoe kan dat nou? Hier de boel uit elkaar halen, dat was allemaal goed. En ineens viel te frank. Er had iemand, dat ligt op het kerkhof was zelf, had hier deze stangen omgedraaid onder 80 graden. Waardoor dat die voet, die persvoet, ernaast stond. En ineens kreeg ik de geest. En hier die stangen onder 80 graden gedraaid en voilà, in orde. Maar ja, kan een persoon heel de boel uit elkaar halen. Dus dat komt nog wel goed. Voor zulke verrassing kom je dan te staan. En dan is hij weer in orde. Ik ben Jacques Herman, lid van de reparatieclub West-Vlaanderen. We zijn hier in de schuur van Jan de Zwart, waar we dat werk doen. Hij heeft dat schuur voor beschikbaar gesteld. Hoe komen we hier? Nou, er was een reparatie, de repairclub, zoals het heet, een landelijke organisatie. Maar wij vonden dat we dat op iets andere basis moesten doen. Bij die repairclub kwamen dus mensen en die werden dan geleerd hoe ze het moeten doen. Maar ja, dat zagen wij niet zitten, dat duurde allemaal zo lang. Wij wouden dat liever zelf doen. Dus vandaar die onderscheiding was reparatieclub West-Vlaanderen in plaats van de repairclub. Dat is begonnen bij Siets Leeflang, de oprichter van de Kleine Aarde. Die woonde in Bresjes. Die stelde dus een kelder beschikbaar daarvoor. Maar ja, al bleek dat dat veel te klein was voor ons. En toen zei Jan, nou kom maar op een borrellenput om daar te werken. En zo is dat hier nou, zijn we al misschien wel een jaar of 2, 3 bezig, ik weet het niet precies. En dat loopt lekker. Dat variëren een heleboel dingen van rommel die allemaal niet, vinden, die niet te repareren zijn, waar er steeds wat dan is. Die zijn met de band gedaan. En het mooiste is natuurlijk dat je oude spullen van mensen kan repareren, door aan zijn waarde hechten. En iedereen is zo zijn discipline, elektronica, ijzerwerk, naaimachine doe ik bijvoorbeeld en meubeltjes. En zo, iedereen is een discipline, dus dat gaat hartstikke goed. Toen Siets Leeflang de reparatieclub oprichtte, wat was het idee dan erachter? Het idee erachter was om, het ideële idee eigenlijk, dat je de producten repareert en dan de mensen nou weer verder mee kan. Want als ze geen nieuwe moeten kopen of weer weggooien en dus weer een nieuwe kopen. Dat was het. En eigenlijk ook voor de, ja, moet ik zeggen, minder bedeelden mensen. Ja, dat was eigenlijk een beetje die bedoeling, maar van lieverlee is allemaal losgelaten, maar dat ging toch niet. Dus ik kom hier van soms op de fiets en soms met een dikke Mercedes, dus, en dat kijkt me dan verder niet naar, dan maakt me het ook. Dus iedereen is in feite toegelaten? Ja. Maar het zorgt in ieder geval dat de spul niet zo snel op de vuilhoop terechtkomt? Precies, ja, dat doet me dan toch. En ik denk dat dat ook wel lukt.